Hardloop! Dan moet jullie gaan helpen. Kijk voor die bal. Back right. Hardloop rechts. Ja! Hardloop! Hardloop! Help nou! Ayan man, sana. Go, sorry. Kijk om JJ, kijk om JJ. Hardloop! Help! Wait, say it, bien. Aan JJ! Aan JJ! Ruan! Hier paas van mij. Yes! Die sportbakken. Als er komt Ben. Van waar, Indra, van waar? Doe niks bruikbal! Kijk die lijn! Wat de man! Wat de man! Trek op mij! Nee, bij mooi, Sian. Bij mooi. Nila.